We beginnen nu met de inzamelingsactie voor Oekraïne. Juster en Joert is er bij de voormalige Ringelbar een inzamelingsactie voor Oekraïne. Dit is in keerwerking met de Friese Rieders voor Oekraïne. Het goord wordt inzamelen voor de actie Help de Oekraïners de winter door. En bij ons binnen Fij van der Wal en van de Friese Rieders en Theresa van der Zaag van de organisatie uit Vinkleester en Kolmensweg. Fije en Theresa, goeiemiddag en welkom. Goeiemiddag. Fijn dat je hem er binnen. Ja, Therese, je bij Juster en Joert dwaande met die actie. Hij heeft al een protocol krijgen. Ja, nou Joert is van 3 tot 4 los. En Juster ben we ook los geweest. Nou, om 4 uur begonnen we. En de stier ook wat verder doorkleden. Er staan al je mensen toen we in Jelloer van tevoren binnenkwamen, staan al te wachten om wat in te zamelen. Nou, er is een heel soort binnenkam van Nutri-drink tot medische spullen, tot voeding. Er is echt, dat is heel mooi. Dus er is wel enthousiasme voor om die actie te stippen, zeg maar. En wat wordt het meeste gebracht? Wat is er juist bijvoorbeeld het meeste gebracht? Nou, het allermeeste is toch wel warme tekens en kastjes wat gebracht is. Want mensen gaan dat vaak nog wel lezen. En lekkere warme winterjassen. En dat is het meeste wel gebracht. Ja. En dat is echt het meeste nodig nou? Het allermeeste nodig is natuurlijk het voedsel. Echt de prioriteiten van en de medische spul. Dus nutridrank en verband en dat soort goed. Dat is echt het allerhutst nodig. Ja. En komt er nou van binnen? Nou ja, daar mij nog wel wat meer van binnen komen. Van zelfs klein kunnen we deze keer net weer inzamelen. Omdat daar is al zo'n soort van binnen kan. Dat is nou echt op de prioriteiten. Dus echt het voedsel, echt het medische spul. Ja, en medische dingen. En kreeg je dat ook bijvoorbeeld van, er is vaak heel soort dingen ook bij apotheken en dat soort. Ja, de Friese Rijders had daar heel veel lijntjes dat inderdaad ook inzamelen werd. Dus dat is heel mooi, ja. Faya, je bent van de Friese Rieders van Oekraïne. Je brengt alles naar de Oekraïne daar. Nou, dat gaat mij vragen. Ween hij ergens een depot in Friesland waar alles verzamelen wordt? Of weet dat alleen dan in Vinkleester, Kolmsweg? Hoe gaat dat? Ja, nou, er is een groot pakhuis in Houwerwijk. En daar staan toch wel zo'n 100 vrijwilligers zelf in te pakken. Op een grote rollerbaan. En daar worden de ingezamelde goederen in de omgeving, ik zou zeggen Friesland, Grains en Drenthe, samengebracht. En daar worden dus bananendozen verpakt, omdat die handig zijn om te stapelen en op pallets te vervoeren binnen. En daarmee wordt dan een hele trailer wekelijks laden en naar Oekraïne gebracht op een verdeelstation. Een organisatie die daar alles weer op het juiste plek brengt. Ja, maar die hebben dus hier wij en mij hoeveel vrachtauto's gaan je daar dan heen? Want ik begreep dus dat hier Friesland hier komt op dat depot? Ja, en dat is een depot een enorme loods. En daar staan zo'n 100 vrijwilligers alle ingezamelde goederen van alle brengpunten. En er zijn al brengpunten in Friesland, Grains en Drenthe. Ik dacht zo'n 50 of zo. Okay. Die zamelen dus al je Kreksers, Kolmsweg en Verkleester. Al je waardevolle goederen in die het nodig binnen, maar ook yield. En dat wordt dan samengebracht en in effectieve, handige bananendozen als voedselpakket en hulppakket wordt dat gebracht naar Oekraïne. En dan voornamelijk naar arme gezinnen en ik wil militairen, maar voornamelijk arme gezinnen in het getroffen gebied. Ja, want hoe vaak ga je hem erheen? 1 keer per week. Een volle grote vrachtwagen. Ja, dat zei de schrik al. Ik dacht 1 keer in de week wordt het spul laden en dan gaat het voort. Maar elke week riet er dus een vrachtauto naar Oekraïne. Ja. Met hulpgoederen daarheen. Ja, het wie een hier als wat lien. 2 keer lien rieden ze 1 keer in de maand. Maar tegenwoordig is de organisatie wel zodanig op touw dat er elke week een volle vrachtwagen, een volle trailer heen gaat. Echt de grootste vorm. Ja, dus. En je bent zelf chauffeur, of tenminste vertellen van de week. Je bent net chauffeur, dus ik van nee. Zelf ik wel maar. Ja, ik zit wel in de organisatie, maar ik ben meer vanuit het marketing-eegpunt actief bij de Friese Rijders. Oké, dus je bent net mij wat doen van de week hiermee in contact. Dus zei zo, ik heb wel een Oekraïne West, maar die vult dus zo vragen bij chauffeur. Weet je dat wie dus net? Ik zit in de organisatie en we hadden een structuurreis gewoon naar Oekraïne om mijn eigen te zien. Maar de meesten die nauw betrokken binnen bij de organisatie. Om te zien wat de situatie is in het land. En hoe we de hulpverlening beter mee kennen. En we gaan naar onze partnerorganisatie Westing van zien wat er daadwerkelijk gebeurt met die bananendozen. Want er zit natuurlijk voor best wel volle yield zit er producten in. En we willen graag zien hoe komt dat
En zo effectief mogelijk op het goede plak. Want wat we willen is natuurlijk dat wat het inzamelen wordt, dat het 9 weken in gebruik is. En dat hebben we daar vooral met eigen jongen. En ja, we hadden daar een prutte jongen. Dat wil echt hoe bot dat het nodig is. Maar je komen dan echt in getroffen gebieden of net? Of Ja, is dat, ja. We hebben in gebieden west werd raketontslagen west binnen, werd onvallen uitvoerd binnen. Dat we hadden echt toch het hele westelijke deel van Oekraïne west. Ja. Dus net in het extremer gevaar aan de zone, maar wel. Ja. En de bananendozen die dus verdeeld worden, die gaan wel rechtstreeks vanuit het verdeelpunt rechtstreeks naar de frontlinie. Ja, maar je hebt dus showen eigenlijk min of meer weg komt het spul uit de plak. En dat komt echt goed te plak of recht trek was wat wij? Hoe gaat dat? Nee, ODF is de organisatie waar we mee samenwerken. En die die is erkend. En de Friese Rijders is ook erkend door de Oekraïense overheid. Dus de bananendozen van de Friese Rijders is nou officieel erkend als hulppakket in het loon. Ja. Dus dat is het is echt strafbaar als dat oors te plak komen zoeken. Oké. Dus alles wat via ODF, dat wordt zegeld in Oekraïne. Alles wat verdeeld wordt door de politie-eenheid. Dat zijn de zogenaamde chaplains. Wordt dat verdeeld door heel Oekraïne, officieel. Dus het komt goed te plak. Theresa, Ja. voor hoeveel keer doen je dit nou? Want dit is net de eerste keer. Nee, maar voor jou hebben we dit ook dien. Samen met mijn huid hebben we dat toen en nog meer organisaties hebben we dat op touw zetten. Nou, deze keer, Feijer, dus mijn vriend, die is naar Oekraïne geweest. Nou, dan beleeft het gewoon zo tegenbij. Dan denk je van, we moeten wel wat doen. En van daaruit gaan we het deze keer wel opzetten. Ja. Ja. Want, fjouwer toen begon inderdaad, kreeg ik de oorlog. We zijn bijna fjouwer verder, voor die februari volgens mij. En hoe kwam je hem de om dat te doen? Hier neem de connecties of wie het gewoon de vlogenheid en je hem zeggen wat er gebeurde. En dat het de start best om die inzamelingsactie te starten? Ja, nou, we toen spraken van zullen we Oekraïners opvangen in het dorp, hoe gaan we dit doen? En toen hebben we dus zijn van we gaan een inzamelingsactie doen. Toen moesten we het echt van zelf het vervoer regelen en alles eromheen. En nou, deze keer wie het fijn om in te stappen met Friese Rijders. Van dat staat gewoon heel goed. Dus vandaar. Ja. Dan is het hetzelfde net maar heen en west? Of Nee, dat nog net. Wist dat dan wel van plan om dat te doen? Nou, dat zou samen kunnen. Ja. Dus mij op zijn vrachtauto stapt en Sjen, waar komt het spul te plak? Ja. Oké. Ja. Hoe nog wel één dingje zei dat mij. Ja. Ik had de reacties van die meesten daar action, want we zijn echt wel oeral west. En dat is vooral echt super bijzonder. Dat wat jaren een week nog ergens jaren in de waan stier, om het zo maar te zeggen. Ja. Dat is een week later onkwam in Oekraïne en in gebruik. En die meesten zijn er super blij mee. Dus dat is echt geweldig. Dat komt goed te plak. Nou, Ja. mooi. Dat is uiteindelijk de bedoeling. Hey, Feijer en Theresa, ik wil je bedanken. Feijer komt hier naar de studio en van je taljachting op de actie die hem door. Ik wens je een heel succes. En van nou eerst dan maar een goed weekend. Dank u wel. Ja, We dank u gaan wel. gauw verder.